Wijkplatform Brukske in Oude Tafeltennishal. Start campagne van Inventief. Het is vandaag 22 oktober, dit is het Pelemaasjournaal. Venray wordt 3 broodjeszaken rijker. Bufkens opent op vrijdag 8 november de nieuwe vestiging aan de Schoolstraat. In het pand waar voorheen uitzendorganisatie Adecco was gehuisvest. In het voormalige pand van Lifestyle komt de speciale broodjeszaak Brownies en Downies. Hier helpen mensen met het syndroom van Down mee in de keuken. Ook sandwichketen Subway wil graag naar Venray komen. De beoogde locatie is aan de Maceeseweg naast het onbemande tankstation Tango. De gemeente wil toestemming geven. Wijkplatform Brukske neemt tijdelijk intrek in de oude tafeltennishal van Red Stars. Vandaag werden de sleutels officieel overhandigd. Afgelopen week vertrok de tafeltennisvereniging Red Stars uit hun vertrouwde locatie in de wijk Brukske. Zij zijn verhuisd naar de nieuwe sporthal bij de Wetteling. De tafeltennisvereniging werd benaderd door het wijkplatform met het idee om het gebouw tijdelijk over te nemen. Een goede uitkomst, want hierdoor hoefde de complete inboedel niet via Marktplaats verkocht te worden. Vanochtend droeg voorzitter van Red Stars, Joop Verblakt, de sleutels over aan de gemeente. En dat was na al die jaren toch een iets wat moeilijk moment. Ja, het voelt allemaal wat vreemd. Net toen ik nog achter de bar stond, zit je wel te realiseren van joh, dit is gewoon de laatste keer. Ik heb er niet alleen achter gestaan, maar ook veel voor gestaan. Dat was natuurlijk ook heel prettig. We hebben hier echt hele goede tijden meegemaakt. En ook heel veel emoties en noem maar op. Het is allemaal hartstikke soepel goed gegaan. Ja. Ga je nog wel een keertje misschien terugkomen als de wijkplatform hier activiteiten organiseert? Ja, ik ben echt heel benieuwd wat ze hier gaan doen. En hoe ze het hier gaan inrichten. Ik kom beslist een keer bij Petra gegarandeerd een keer kijken van wat is ervan geworden. En een kopje koffie drinken, beslist. Ja. In de wijk Brukske gaat veel veranderen. Bij de kiosk komt een multifunctioneel centrum. Daar wordt binnenkort een schop in de grond gezet. Op de plek waar nu de tafeltennishal staat, komt een Jumbo supermarkt. De hal zou eigenlijk nu al gesloopt gaan worden. Maar het wijkplatform Brukske benaderde de gemeente met een voorstel. De vraag van het wijkplatform kwam bij ons met het voorstel van kunnen wij niet die periode dat die nog niet gesloopt hoeft te worden gebruik maken van die hal, want hij ziet er verder nog prima uit. En daar waren we heel erg blij mee, want alles wat vanuit de wijk kan gebeuren voor de wijk, daar zijn wij altijd voorstander van geweest. Het kan helaas maar voor een korte periode, want over 1,5 jaar dan moeten we al kunnen starten met deze plek vrij te maken voor dat nieuwe winkelcentrum. Maar in die 1,5 jaar is nog goed gebruik te maken van deze hal. En zeker 2 winters zullen ook de kinderen hier binnen kunnen spelen en zullen ook vanuit de wijk zelf allerlei activiteiten kunnen plaatsvinden. Want de hal is eigenlijk nog goed genoeg om daarvoor te gebruiken. Helaas moet hij inderdaad wijken, maar tot dat moment zijn wij blij dat het wijkplatform er op een goede manier gebruik van kan maken. Het wijkplatform was al lange tijd op zoek naar een plek waar zij activiteiten kunnen organiseren. Zij zijn dan ook erg blij met deze locatie. Er worden binnenkort veel diverse activiteiten georganiseerd. Nou, in ieder geval hebben we al heel duidelijk dat spelen doe je zo erin komt. Dat is voor kinderen in de basisschoolleeftijd, zeg maar. Die kunnen iedere zaterdag hier komen spelen, vanaf aanstaande zaterdag al. Dus nou, dat is eigenlijk al erg snel. De mensen van spelen doe je zo gaan er ook een belichting bij maken met van allerhande kleuren. En het wordt gewoon erg aantrekkelijk gemaakt. En ja goed, in Brukske hebben we nou dan de eerste binnenspeeltuin en daar zijn we toch wel erg trots op. Dat is dan een van de activiteiten. Wat gaat er daarnaast ook nog meer gebeuren? Nou, we hebben vanuit het wijkplatform altijd de wens gehad om iets te doen voor mensen die het financieel wat minder goed hebben. En nou, we willen in eerste instantie starten met tweedehands kleding. En dan niet de kleding in de dure segmenten, maar gewoon de kleding die gewoon te klein is, nog goed is en die mensen voor een paar centen en dan echt met de nadruk op een paar centen kunnen kopen. En klein huishoudelijk spul, zodat mensen ook daar voor een paar centen wat dingen kunnen kopen, zodat ze in ieder geval hun huishouden gewoon goed kunnen runnen. Het wijkplatform hoeft geen huur te betalen, maar is wel zelf verantwoordelijk voor de vaste lasten. Helaas is de locatie wel tijdelijk.
Het platform zal dus nog op zoek moeten gaan naar een nieuwe plek voor hun activiteiten. Het is natuurlijk ook aan ons de uitdaging om ervoor te zorgen dat we binnen die 1,5 jaar onze organisatie zo goed op poten krijgen, ons bedrijfsplan zo goed op poten krijgen en ook weten wat we samen wel en niet kunnen, dat we ook op zoek kunnen naar een andere locatie waar de activiteiten voortgezet zullen kunnen gaan worden. En dat moeten we wel, want we kunnen onze kinderen niet in de kou laten staan dadelijk met het spelen doe je zo. Dus we moeten wel. En dat gaan we ook doen. Ja. Aankomende zaterdag wordt voor het eerst Spelen Doe Je Zo georganiseerd in de nieuwe wijkhal. Het Odapark in Venray presenteert op zondag 27 oktober tussen 5:30 en 5:30 middags zijn plannen om het park in historische staat terug te brengen. De toegangspoort, slingerende paden en prieeltjes worden in ere hersteld. Het Odapark is op zoek naar mensen die hierbij willen helpen. Voor dit project kunnen ze een bijdrage leveren bij het opknappen van de prieeltjes. Ook heeft Odapark hulp nodig bij het reconstrueren van de paden of bij het aanplanten van groen en bomen. Vanochtend gaf lokale partij Inventief het startschot aan hun campagne. Bij de rotonde Leunseweg werd een doek met de nieuwe leus van de partij onthuld. De burger weer centraal. Dat is het thema. Hierover heeft de partij enkele concrete ideeën. Nou, dat de burger die zou naar onze mening dus meer invloed moeten krijgen op meerdere gebieden wanneer de politiek wat gaat beslissen. Je zou bijvoorbeeld kunnen denken aan een referendum voor belangrijke zaken. Nu wordt over de burger veelal beslist en wij vinden dat de burger er meer bij betrokken moet worden. En hebben jullie al veel contacten met de burger? Wij hebben regelmatig en veel contacten. Aanstaande maandag houden we een inloopavond, maar daarvoor krijgen we natuurlijk vele telefoontjes met wat heet ontevreden burgers, waarvan we zeggen, nou daar moeten we toch eens goed naar luisteren. Want ja, van bovenaf kan niet alles geregeld worden en hoeft niet alles geregeld worden. De burger heeft wel degelijk een stem. Ontevreden burgers maken zich natuurlijk over verschillende dingen druk. Maar er zijn enkele centrale thema's waar de partijleden vaker klachten over horen. Nou, het thema gemeentehuis is al afgesloten. Maar de impact van die 30 miljoen die daar uiteindelijk voor betaald is, ja, die hakt er wel in. Het heeft natuurlijk allemaal te maken met belastingenverhogingen die er dus daardien dus zijn ontstaan. En als je nu de komende begroting ziet, 2014, ja, daar wordt aan alle kanten bezuinigd. En dat er bezuinigd moet worden is duidelijk. Alleen waar ga je bezuinigen? En dat is natuurlijk het verhaal waar de burger heel druk wat over te vertellen heeft. En ik heb de indruk dat wij, althans op dit moment het college, op allerlei manieren op dit moment gewoon over ons beslist. Ja, en dat kan niet zo zijn. De lijsttrekker van Inventief is nog niet bekendgemaakt. Dit zal na de ledenvergadering van 18 november gaan gebeuren. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Morgenavond is een uitzending van Regio van de Smaak. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht vallen er een aantal buien. Geleidelijk wordt het droog. Morgen overdag is het wisselend bewolkt. Er zijn veel stapelwolken en het is meestal droog. Maar in de loop van de middag trekken er enkele buien over de provincie. Het wordt tijdens de opklaringen 20 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.